361 informeert, inspireert en enthousiasmeert. Vandaag, hoe structureer jij jouw tijd? Ik wil het met jullie vandaag hebben over verschillende vormen van tijdstructurering. Met de bedoeling om aan het einde van dit verhaal eens te kijken van, mijn eigen dagen, hoe zien die eruit? Ben ik eigenlijk tevreden met het beeld dat oplevert, om daar eventueel nieuwe accenten in aan te brengen? Decennia lang is er onderzoek gedaan naar wat mensen motiveert. En volgens de transactionele analyse, en dat is de theorie die ik vandaag een stukje wil meedelen, zijn er 3 basale hongers. De eerste is de honger naar stimuli. Zodra dat we geboren worden, zijn we op zoek naar, uiteraard, voedsel, aangeraakt te worden, plezier kunnen maken, sensorische ontwikkeling, zodanig dat onze fysieke gezondheid zich beetje bij beetje kan ontwikkelen. Zodra er te weinig stimuli komen, dan hebben we wat problemen fysiek. Een tweede honger heeft te maken met erkenning voor wie we zijn en wat we doen. Dat levert een aantal strokes op. Strokes zijn manieren van erkend worden. Dat kan zijn, goeiedag, dankjewel, wat zie je goed uit, fijn, dankjewel, wat een fantastisch werk, wat doe je nu heel vervelend. Dat zijn allemaal manieren van strokes die bijdragen tot onze mentale gezondheid. Een derde manier, een derde basale honger, is onze honger naar structuur. Zodra we wat moeite hebben met tijdstructurering, komen we eigenlijk ook in de problemen met het maken van contacten. En daar wil ik vandaag met jullie specifiek naar die structuur, naar de manier waarop we onze tijd indelen en die tijdstructuur, om daar wat dieper naar te kijken. Een eerste manier waarop we onze tijd structureren is, we trekken ons terug. Dat is een wezenlijke honger. Dat is het moment waarop we naar binnen gaan, waarop we rust gaan opzoeken, waar we slapen, waar we onze gedachten oefenen, waar we eventueel gaan dagdromen, zelfs al zijn we in het gezelschap van andere mensen. Of soms zijn we zelfs bij andere mensen fysiek aanwezig, maar zijn we in ons hoofd helemaal weg. Het positieve daarvan is dat we op dat moment helemaal in contact zijn met onszelf. Het negatieve daarvan kan zijn, is dat we contact vermijden. We lopen dan immers ook geen risico voor afwijzing. Op dit moment wordt er ons heel erg gevraagd om naar binnen te gaan. En voor sommige mensen is dat ontzettend moeilijk of lastig. De meeste mensen, of veel mensen, gaan op zoek naar heel veel activiteiten om een aantal pijnlijke gedachten of onvervulde behoeften niet te hoeven tegenkomen. Nu is de tijd om er even bij stil te staan. Om ze op te schrijven, om ze toe te laten in eerste instantie. Om erover te praten, maar vooral om er met ontzettend veel mildheid naar te kijken. De mensen die al van nature de neiging hebben om zich terug te trekken, die moeten ook opletten dat ze niet te veel uit de verbinding gaan met anderen. Want uiteindelijk komt ook hun strookbalans dan in een tekort. Een tweede manier waarop dat we naar tijd structureren, noemen we rituelen. Rituelen kennen we allemaal. Het is een voorspelbare uitwisseling van strokes. Hoe is het? Goed hoor, lekker weertje hè? Ja, het werd tijd. Handen geven is er ook zo eentje. Iets wat we op dit moment helemaal niet kunnen en wat misschien op termijn zelfs een nieuwe rituelen zal opleveren. Wat doen die rituelen? Wel, ze geven veiligheid en ze geven ook structuur. Die vallen nu ook een stukje weg. Voor mezelf heb ik een aantal nieuwe rituelen in het leven geroepen. Zodra ik naar mijn bureau stap, ik werk al vaak van thuis, maar nu werk ik uitsluitend van thuis. Ik begin aan mijn bureau met het ritueel mijn kopje thee, eerst nog een bepaald muziekje opzetten. Mijn dagstructuur ligt heel goed vast. Ik weet precies wanneer ik mijn pauzes ga nemen, wie ik ga bellen, om tussendoor wat leuke momenten te beleven, om in contact te gaan met andere mensen buiten het werk. En zo heb ik mijn veiligheid en mijn structuur voor de dag. Een belangrijk nevenaspect van wat er op dit moment gaande is, heeft te maken met het feit dat een aantal zo belangrijke rituelen onder druk komen te staan. Bijvoorbeeld een begrafenis. Op dit moment, en er zijn heel veel mensen die mensen verliezen, komt dat zwaar onder druk te staan. We kunnen niet met z'n allen samen afscheid nemen. En die rituelen zijn nu net ook zo belangrijk om het begin van die rouw te kunnen ingaan. Ik nodig jullie zeker uit om naar een filmpje of informatie die we daarover nog gaan geven de komende weken, om daar naar te kijken. De derde manier waarop we naar onze tijd structureren, noemen we tijdverdrijven. Het tijdverdrijf, de naam zegt het zelf. Eigenlijk de enige bedoeling is om op een veilige manier samen te zitten, leuke dingen te doen, leuk te praten, niet te veel intimiteit, een beetje uitwisseling van strokes. Stel je voor, op de kant van het sportterrein,
op recepties, de koffieklets op het werk, de vele gesprekken die je hebt met de buren. Allemaal helemaal prima. Hè? Er is iets meer variëteit in onderwerpen, er komen heel veel dingen aan bod. En we laten eigenlijk al wel ook iets meer van onszelf zien. De bedoeling is wel dat het leuk blijft. Wanneer wordt het wat minder leuk? Dat is als het eigenlijk erop gericht is om anderen te beschadigen. Bijvoorbeeld door te roddelen. Om het met een boutade te zeggen, we dronken een glas, deden een plas en alles bleef zoals het was. Een vierde manier waarop we onze tijd structureren noemen we activiteit. Dat kennen we uiteraard met z'n allen ook heel goed. Dat zijn dingen die we thuis doen, maar evengoed op de werkplek. Bedoeling daar, de strookwijsuitwisseling, is helemaal gericht op het samen dingen doen. Dat kan zijn een project opstarten, dat kan zijn een communicatieplan maken, een trainingsschema opstellen. Dat kan thuis de kook zijn, de organisatie van het lesgeven aan de kinderen nu thuis op het moment. Dat kan heel veel verschillende activiteiten zijn. En uiteindelijk is de bedoeling ook voor een stukje dat we daar erkenning op krijgen. En dat dat relatief voorwaardelijk is allemaal. We doen iets om iets terug te krijgen. Waar uiteraard niks mis mee is. Een vijfde manier waarop we onze tijd structureren noemen we psychologische spelen. Dat is eigenlijk iedere vorm van communicatie waarbij we gedrag bewust of onbewust inzetten om onze ware emoties niet te laten zien. Bijvoorbeeld, we worden boos, maar eigenlijk voelen we ons gekwetst. Stel je voor, je zit in een meeting en er worden verschillende ideeën op tafel gegooid en uiteindelijk wordt er beslist om met het idee aan de haal te gaan waar de meeste mensen iets voor vinden. Plotseling zegt ja, maar hadden we dan afgesproken dat er democratisch zou besproken worden? Eigenlijk is die persoon gekwetst omdat zijn eigen idee niet gekozen wordt, maar hij toont zich boos. Wat voorspelbaar is in elk psychologisch spel is, het begint relatief onschuldig, er worden wat dingen uitgewisseld, onderweg gebeurt er iets intern, tonen we niet meteen wat we echt voelen en uiteindelijk gaan we gedrag vertonen waarbij we zelf een rotgevoel krijgen, maar er vaak ook in slagen om de anderen met een rotgevoel op te slagen. Dus we laten eigenlijk iets zien om onszelf te beschermen. Ten slotte is er de laatste vorm van tijd structureren en die noemen we intimiteit. De intimiteit betekent dat we in het hier en het nu zowel positieve als negatieve strokes uitwisselen. Authentiek, wat het ook echt zijn. Dat betekent dat er ruimte en gevoel is voor het uitwisselen van informatie, voor het uitwisselen van gevoelens, voor het uitwisselen van behoeftes. Dat is vertrouwd en dat is veilig. Dat is niet per se altijd prettig. Want soms kunnen mensen wel eens zeggen van, goh, ik ben nu echt wel boos. En dat moet ook kunnen. Want er is geen verborgen agenda, het ligt gewoon open op de tafel en van daaruit kunnen we weer die nieuwe dingen gaan creëren. Voilà, dat is in een nutshell de 6 verschillende vormen van tijdstructurering. Uiteraard kan er nog veel meer over verteld worden, maar dat is niet de bedoeling van dit filmpje. Mijn uitnodiging nu is om eens een cirkel te tekenen. En daarin kijk je eens van hoe je vandaag of tijdens een meeting, op welke manier je, hoeveel tijd je besteed hebt aan die verschillende vormen van tijdstructurering. Als je dat gedaan hebt, dan kun je kijken, ben ik daar blij mee? Of wil ik daar eigenlijk een aantal veranderingen in? Als je een aantal veranderingen daar wil in aanbrengen, dan nodig ik jullie uit om een tweede cirkel te tekenen. En daar te gaan kijken, hoe zou ik het willen? Ik wil veel meer tijd en intimiteit, ik wil minder tijd en tijdverdrijven. Het is tijd dat ik mij wat minder terugtrek. Zo, dit was het voor vandaag. Ik hoop dat ik jullie nieuwe ideeën heb gegeven, zodanig dat jullie op een goede manier kunnen kijken naar hoe je je tijd wilt structureren. Ik dank jullie. Dag.